zonovergoten heerlijk. Follow the leader, daar gaan we. Hoppa! Weet je wat ik zie als ik gedronken heb? Allemaal flyers, flyers, flyers. Ik word gek van die flyers. Eentje van dit, eentje van dat, eentje zus, eentje zo. Die. Overkloppen, nog een slag en nog een slag. Zo. U kijkt weer naar Smullen met Wim. We zijn hier aan het kaarten, nee, we zijn flyers aan het verzamelen. En de flyers spelen in deze uitzending een hele belangrijke, wat zeg ik, een zeer belangrijke, wat zeg ik, de hoofdrol bij Smullen met Wim. Op naar de flyers. Ik sta ook even bij de werker en de eter. Ja, en lekker dat het was. Maar even wat anders. Ik denk, want jullie zitten ook in de politiek. Ja. Ik denk die zijn flyers van de politiek uit aan het delen, want het is voorbij. Het is voorbij. Nee, het begint dus weer. In maart zijn weer verkiezingen. Ja. En wij doen mee. Doe je wel mee? Ja. Oh, wat goed. Lijst 2. Nee, lijst 3. Nou, ze weten nog niet eens welke lijst dat ze hebben. Lijst Jullie zijn de snip en snap van Heerlen. Snip, snap niet wat snap, snip. Jullie doen, hebben al een paar keer verteld, beduren. borduren. En wij doen beduren terwijl u wacht. U krijgt een kopje koffie terwijl u aan het beduren zijn. En u neemt het mee naar huis. Altijd tevreden klanten, want je bent erbij. Van foto's borduren tot... Van foto's tot logo's tot teksten, het maakt niet uit. Kan zo gek niet. Nou, doe je best. Ik denk die folders uit aan delen van de verkiezingen. Ik denk die zijn geweest. Omdat jullie altijd achterlopen. Hij komt in België, niet ik. Ik kom ook Per even tegen en Per die heeft een half jaar of nee, een jaar geleden een boek geschreven. Ja, is een jaar geleden. En daar heeft hij dan een vervolg aan gegeven. Ja, weet je, ik heb altijd mensen geïnterviewd en dan schreef ik altijd over mensen. En nu ben ik mijn eigen hersenkronkels gewoon in een boekje aan het gieten. En dat, ik heb het toevallig bij me. Kijk. Perspectief middels one-liners. Echte wijsheid komt niet uit weten, maar uit verwondering. Ik zal er eens een paar voorlezen. Wijsheid verkrijg je zodra je de meest onnozele vragen stelt. Het gaat over mij. Nee, ik stel dat- onnozele vragen. Hey, dan ben je hartstikke wijs, man. Hey, dat doe je goed. De wereld bestaat slechts uit de hersenpan waarin je het vormgeeft. Als je wel wilt, veroorzaakt het een blokkade. Ik was aan het koken in de hersenpan. Oh, goed, geweldig. Hoe kom je nou op dit idee om zoiets te gaan doen? Ja, weet je, je hele wereld... Je hebt parachute gesprongen in een of ander Ook, programma. Is ook. toen wat losgekomen of Ja, zo? waarschijnlijk wel. Dacht je toen je naar onder viel van... Godverdomme, dat ik is geen schreef- inzicht, toch? Ja, nee, het hele leven is gewoon een ontwikkeling hè, van jezelf. Gewoon. Kijk, je begint met kruipen, dan ga je lopen, dan ga je ook niet meer kruipen. Dan ga je verder lopen, dan ga je rennen en dan ga je fietsen. Ja, en nu ben Maar ik aan het schrijven. maar als je oud wordt, dan gaat het eigenlijk weer naar dezelfde kant zoals het begonnen is. Dan ga je ook, Ja, waarschijnlijk wel. De Waarschijnlijk tanden vallen wel. uit, Alles. de haren... Ja, haar heb ik gelukkig nog. Ik ben er onlangs aan de lopen kapper gaat geweest. slechter, je gaat weer kruipen. Ja, zo gaat dat, hè. Ja. Zo gaat dat. Ja, kijk, vroeger schreef ik dus over andere mensen en nu komt iets van binnen naar buiten, hè. Zo dat. Ja. Dus ja, dat is het, denk ik. Ja. Ja. Nou, Per, hartstikke leuk, jongen. Ja. Hoe heet het boek nog eens? Perspectief middels one-liners. Perspectief middels one-liners. Ja. Nou, dan ga ik wat ik ken wel een paar one-liners, maar ik ga Maar kijken, deze zijn echt wel eens geestverruimend, kijken hoor. of daar perspectief in zit. Ja, dat doe dat maar. Hey, heel veel Wim, succes. hartstikke bedankt, hè. En we gaan elkaar zien, hè, jongen. Adieu, hè. Ja, de ene one-liner is weg of de andere one-liner komt wel weer binnen. Ik sta hier ook even bij Remco en Remco die organiseert van alles en nog wat. Maar een van de goede dingen in het leven wat hij organiseert, waar geen alcohol aan te pas komt, dat is de, hoe heet die beurs ook alweer? Parkstad Gezondheidsbeurs. De Parkstad Gezondheidsbeurs, daar gaat het over. Ja, dat klopt. In het Rode Stadion, komende zaterdag 8 november. Van 10 tot 4, gratis entree voor iedereen en echt een leuk dagje uit voor jong en oud. Maar dus het gaat met name over innovatie en de gezondheidstechniek. Waar kan ik een subsidie krijgen? Waar kan ik dit? Waar kan ik dat? Ja, je ziet in die 11, dit is de 11e editie, je ziet wel echt in die 11 jaar zie je de beurs heel erg veranderen. Eigenlijk meer met de gezondheidszorg. Hè. Dat is een hot item in de politiek en Overal. overal eigenlijk.
En je ziet dat er heel veel regeltjes zijn, heel veel kansen ook zijn. Ook een stukje AI wat nou tegenwoordig is. En eigenlijk alle grote partijen staan er. Dus een Meander, een Severgram, maar ook de kleine zelfstandige op de hoek zeggen altijd, die staat er ook. En dat is ook heel belangrijk. Maar het is echt over gezondheid, maar zowel geestelijk als mentaal. Ja, maar ook eten en drinken, ook eigenlijk van mensen alles. die te zwaar zijn, die willen afvallen. Ja, die staan er ook. Ja. Ja. En ook orthopedische schoenen, rugkliniek, eigenlijk alles. De kraker, ja, met de rug. Ja, eigenlijk, ik zeg altijd van de wieg tot aan het graf, dat staat er. Letterlijk en dus figuurlijk. er staat ook iemand die wat met crematie en begrafenissen te maken. Ja, er staat ook een uitvaartverzorger bijvoorbeeld. Maar er staat ook een vissecollege staat er ook met de opleidingen. Dus het is echt heel breed. Heel breed, ja. En dat is in het Rode Stadion zelf, in de businessclub? Of? Ja, eigenlijk de 4 zalen in het stadion, de eerste en tweede verdieping. Okay. En ook het voorplein staan een aantal zaken. Er staat een grote bus van Severgram. Er staan ook wat andere partijen op het voorplein. Een ambulance of zo. En ook het nieuwe partij is Gezonde Mijnstreek is als partner. Dus je kunt ook in het Roda Museum. Ze doen ook 2 tours door het stadion heen. Ja. Dus er is van alles te doen zaterdag. Dus dat zit allemaal in het pakket. Ja. Goed. Dat was de gezondheidsbeurs. Maar nou, het gaat weer op de kers aan. Ja, het wordt wat donkerder, hè? Het wordt donkerder, de lampjes zijn er weer aan. Ja. En nou doe je ook in Heerlen altijd wintertijd organiseren. Ja, klopt, ja. Hoe staat dat ervoor dit jaar? Ja, de 7e editie alweer is dat weer. Dit jaar 11 december tot en met 4 januari. 25 dagen lang programma in het centrum van Heerlen. Hier op de Bongert, een curlingbaan, Magic Wintergolf, aantal kraampjes, aantal activiteiten voor kinderen en nu een spiegeltent. Ja. Toch iets groter uitgepakt dit jaar. En op de Pancratiusplein, op het andere plein, een schaatsbaan, glijbaan en een wintercafé. En eigenlijk dat als geheel maakt wintertijd. Maar het komt ook daadwerkelijk in de hoeken van de stad uit. Ik zie het wel elk jaar groeien. Ja, gelukkig ik zie elk jaar wat meer aankleding, wat andere dingen erbij. Ja, ook die bijvoorbeeld een winterparade, die zie je ook steeds elk jaar groeien. Oh, ja. Dus dat zijn hele leuke dingen die we ook de komende jaren proberen uit te bouwen. En we willen wel elk jaar vernieuwen, al wordt dat wel steeds lastiger natuurlijk. Alles wordt duurder. En, dus je moet wel echt kijken waar zet je er bent. Remco, hartstikke bedankt. Moet je nog wat anders kwijt? Nee, eigenlijk niet. Okay. Jij nog? Nee, ook niet. Dankjewel. Kom ik hier nog in het tegen van de Sint-Talen vroeger? Wie lang is dat al geleden? Van de 80er jaren. In de hoogtijdagen? Ja, dat was de eerste LP wat we toen gemaakt hebben. Ja. Met de Duitse medley erop? Ja, van alles hoor. En de Limburgse meid? Limburgse meid, ja, dat was de Noah, is dat geweest. Ja. Wie was je toen nog de originaal Sint-Talen? De Noah is het Sint-Talen geworden, ja. Had ze ook nog bij gespeeld? Nee, daar heb ik niet meer bij gespeeld. Nee, oké. En maar komt ze nog voort wat wordt het, van de fanfare? Ja, van de harmonie. Ik was zelf van Bengelen. Van Bengelerade. En zo is dat ontstaan toen. Ja, maar die spelen alles van dat Beumesje, hè? Ja, van het Beumesje, ja, precies. Maar er komen ook eigenlijk al die liedjes uit, hè? Ja, tuurlijk, ja. En nu niks meer aan de muziek? Jawel, ik ben nu bij politiekapel, bij de politiekapel? Wat voor was zo'n bonnenbeurs gebeurd? Nee, dat heb ik niet nodig. Oh. Nee, dat heb ik niet nodig. Nee? Besteedt die nog, een politiekapel? Ja, die besteedt nog, ja. Want vroeger in Heerlenhuis, die oude doedelzakken. Ja, precies. En in Maastricht ook volgens mij. In Maastricht ook, dat klopt. Ja. Ik heb 20 jaar in Lanaken gewoond, daar ben ik ook bij de kapel geweest. Die maakt ook dat Beumische muziek. 20 jaar heb ik daar gewoond ook. En, ook een leuke kapel wordt dat. En hoe terug in het Ja, nu ben ik weer terug in Kerkroo woon ik nu. In Kerkroo? Ja. Jong, daar zit de wereldstad van de muziek. En de beste voetbalclub van Nederland. Ja, zeker. Geertje wat bloot. Mogen ze rustig trots op zien. Ja, tuurlijk. Op Roda JC, precies. Dat bedoel ik. Ja, maar ook op Ganskerk is toch ook een hele leuke, er gebeurt toch ook van alles. Er gebeurt hier veel, hè. Als ze noemen zoals met dat geluk van Limburg, zeker. Dat is toch een enorm succes. Ze doen zich alle muiten, Kerkroo, voor jullie toch... Beleef Kerkrade. Ja, precies. Ja. Alle waardering hoor. Ja. Geweldig. We hebben van dat ik die nog eens gezien heb. Dat was een geweldige DJ-jockey ook met alles. Dankjewel. Hey, succes en blief zoon. Dankjewel. Ik zie vandaag alleen maar iedereen met folders slepen. Nou, dit is het programma van de bioscoop voor vanavond en morgenavond. Gaat u nog wel eens naar de bioscoop? Mijn echtgenote. Aha. En ik heb vanavond britje. Aha. En dan, wat is nou mooier, britje of naar de bioscoop? Of fijn dat de bioscoop is dat u rustig kan gaan britje? En omgekeerd. Nee, het is allebei goed. Ja. En ieder zijn smaak. Er zijn films die zij heel mooi vindt en waar ik minder aan vind en omgekeerd.
Maar tegenwoordig zijn er veel van die science fiction films. Ja, ik heb daar niks mee. Nee. Nee, een goede lekkere western, cowboyfilm. Maar dan wel met de oude John Wayne. Minstens. Want vroeger had je een hele de Scala bioscoop. Ik weet niet of je dat iets zegt. Ja, die gaat weer open. Dat deze achter het doek naar de film De Lijken oprapen. Want zoveel wat er geschoten werd. Ja, maar dat was het verhaal altijd. Ja, maar er komen nu wat meer culturele films, begrijp ik. Ja. Gaat de Scala weer open? Scala gaat weer open, ja zeker. We hebben hot news. Nee, dan loopt u een beetje achter. Dat is niet erg. Dat heeft nog niemand gezegd tegen ons. Jawel, dat is wat ik uit de krant heb begrepen. Oké. En je moet niet alles geloven wat er in de krant staat. Nee, maar, nee. Ik ben op zoek naar een BH. Een BH, ja. Een bekende heerlenaar. Ja, maar die heb je niet gevonden. Nee, wel, die heb ik gevonden. Die heb ik gevonden. 100%. Ik woon in Landgraaf. Ja, oké. Nee, maar dat liep naar de ene langs, een bekende heerlenaar. Oké. Dus die gaan we interviewen. Prima, dankjewel. succes daarbij. Succes met het bridge. Ja hoor. Dat is toch een chique trui? Heel mooi. Ik heb hem bij die jas gepakt, ik zeg hier komen. Joost Meijs, jong, we verkennen nog platkallen. Ja, dat kan zeker. Toen was heerlenaar uit Kerkrade. En ik ben een heerlenaar in Kerkrade. Ja, dat is niet te geloven. Allebei noodgedwongen. Want mijn pap de al ontwikkelingshulp, dus dat dan ik nu. Oh. En toen bist gewoon, toen bist eigenlijk een wereldburger, toch? Maar lossen we maar niet te lang over, want dat sleet toch nergens op. Het sleet toch nergens op. Het scheet toch nergens over. Ja, inderdaad. Maar waar gaat het 12 uur voor? Ik heb begrepen dat het programma, het Madame Concours, de Madame Concours, die gaat extra uitzendingen maken vanwege de grote aanvraag wat er is. Ja, een extra uitvoering heet dat. Een uitzending die is op tv. Oh, ja. Maar veel doen dat in het theater in Heerlen en Verhanter. Al 3 zo ongeveer uitverkocht in Heerlen. En daar kunnen we veel erbij op 3 februari. Dat is niet te geloven. En Geer dadelijk nog... we beginnen in Kerkrade en dan beginnen we met de try-out. Dat is ook goed verkocht. En dan een première en nog een gewone vuurstelling. Ook goed verkocht. Dan gaan we naar Maastricht. Nou, daar zijn nog 3 rijtjes. Nog Sittard, er zijn misschien nog 2 rijtjes. Ook nog een paar kaarten. We hebben 3 vuurstellingen in Roermond. Die zijn op de eerste vuurstelling. Er is ook een extra vuurstelling bijgekomen. Maar het allerbelangrijkste is voor de parkstedelingen dat voor 3 februari een extra vuurstelling hand. En eerlijk gezegd, die loopt ook al een weg en die, de beste plekken zijn er ook al goed. Maar goed. Maar even gedaan, kunnen ze de kaart gewoon in de Schouwburg krijgen? Of moet dat via het madameconcours.nl of zo? Het is geen concours, maar het is Madame Concours. Het is een Maastrichts woord voor het damestoilet. Het Madame Concours. Het koer. Het koer. Daar kunnen we vandaan. En op het Madame Concours, dan weet die vrouw die horen immer. Ja, veel mensen horen, maar vrouwen die kallen immer. En dat doen ze leest op de wc, want die moet er maar lang wachten. En daar kunt dat eigenlijk vandaan. Allemaal die verhalen die verteld werden op de Madame Concours. Maar dan hebben ze dat... wie lang loopt dat nu al, dat Madame Concours? Het 10 jaar. Nu al. En niks jaar, de 11e. Maar daar hebben ze altijd andere luder bij. Ja, Madame Concours is eigenlijk een soort revue. Waarbij Ronnie, Johnny en Netteke, dat is Mark Hermans, Rezi Koolmans, cabaretier uit Roermond. En ik de gasten binnenholen middels een verhaal, zeg maar, een rode draad. En Gidder en het deed dan wat de erg goed kent. Of zingen, of goochelen, of een acrobatische act. Van alles get. Ja, we hebben natuurlijk ook allemaal butenrenners erbij. En die werden in dat verhaal die ingeschreven. Ja, de lui die komen, die weten wie het werkt. En ja, we hebben niet te klagen. Nee, ik heb het van u gehoord, die houden de broek nadat we ze naar boven gingen. Ja, maar dat houden ze ook al van te buren. Ja, dat weet ik niet. Nee, maar Joost, leuk hè. Ja. Maar wie komt dan altijd op die ideeën? We beginnen eigenlijk al met... in de krant gaat of... Ja, van nemen natuurlijk een hoop actualiteit met. Maar... Dat is belangrijk hè? Ja, dat sowieso. Dat zit erin. Er werd het laatste nog erin geschreven. En ja, voor de rest beginnen we eigenlijk meteen na de carnaval. Beginnen we weer te denken, waar gaan we volgend jaar. Ja. En dan moet ze natuurlijk ook een cliffhanger hebben. Waar gaan voor een 27. Dus waar we eindigen, weten we dat we de volgende keer gaan beginnen. Ja. En waar gaan we voor hen dit jaar? Ja, het is wel erg hilarisch. Doe houdt zo makkelijk bijgekend. Ja, waarom heb je me niet gevraagd? Ja, dat kent ze toch nooit? Ja, dat had eigenlijk te maken met uitgerangeerde carnavalsartiesten. Aha. Dus ja. Hartstikke bedankt. Ja, heel bedankt dat het kent wordt. Ja, tuurlijk. Joost, je was gisteren nog jarig, proficiat. Ja, dankjewel.
61, niet te geloven. 31. 61, 61. je weet. Kunt ze wel ook omdraaien, ja. Nou, dat geeft geen heb ik. Ah, die hebben we. Die. Heb je een folder? Is dat een folder? Nee, is geen folder, dat is Lapje kaas. kaas die ik net op de markt heb gekocht. Ik wil je Ja, ook toch een folder, er staat er reclame op. Ja, niet ieder stuk papier waar iets op staat is een folder waar reclame op staat. hè. Ah. Misschien in jouw wereld, maar niet in die van mij. De rechtsaanwalt had gesproken. Ja, het is in de ether gegooid. Zeg je dat, die spreuk, ook de rechter wordt linker? Soms wel, ja. Ligt eraan. En soms goed en soms vind ik het wat minder. Maar dat komt vanwege mijn beroep. Wat heeft u dan voor een beroep? Ik ben advocaat, dat Ja, weet dat je weet ik toch? toch. Ja. Ik Kom heb- Wim, je hoeft niet te doen alsof je niet weet wie ik ben. Als je weer eens op een politiebureau zit, weet je me ook te vinden. Hè? Nee, maar ik heb een vriend gehad. Jij hebt ook vrienden? Ik ga kapot hier. Maar die noemden ze vroeger het ei. Ja, En die is ook advocaat geworden, maar in een fles. in een fles. Oh, ik dacht dat het misschien uiteindelijk een kip geworden was. Nee. Dan krijg je toch geen kip of ei discussie, hè? Nee. Wat was er eerder, de kip of het ei? Daar zijn we niet uit. Daar zijn we niet uit. Nee, daar komen we ook nooit uit. Daar gaan we een sessie over houden. Daar gaan we een uitgebreid interview Ja. over houden. U kunt zich aanmelden, lees hieronder. Ja. En dan kunnen ze de groepen verdelen in de mensen die meer voor de kip zijn of meer voor het ei. zijn. Ja, en die laatste groep vind ik jou ook meer in passen. Hou af.